Ha, leuk dat je kijkt naar deze video. In deze video laat ik jou zien hoe ik dagelijks mijn haar doe en hoe ik van slap en stijl haar naar deze mooie volle bos met veel volume ga. Ik heb best wel stijl en slap haar eigenlijk en ik ben dagelijks wel bezig met de krultang, want ik vind het heerlijk om een wat vollere bos en veel volume te creëren in mijn haar. Ik gebruik verschillende producten om mijn haar wat meer body en wat meer stugheid en volume te geven. Daarnaast gebruik ik natuurlijk ook een krultang om deze krullen en daardoor dus ook een vollere bos te creëren met veel volume. En wat dus lekker is, is het spul wat ik gebruik, mijn hoofdhuid en mijn haar. Het maakt het net even een beetje zo stug, waardoor je, kijk, heel veel kunt doen. Je kunt het gewoon kneden. En eigenlijk kneed je daardoor nog meer volume in je haar. Dus oké, ja, ik ben heel erg blij met deze producten. Ik gebruik van Kinky Kappers gebruik ik deze Sea Salt Spray. En van Tony & Guy gebruik ik van Label M de Blowout Spray. Dit is voor heat protectie, omdat je natuurlijk ook met de krultang aan de slag gaat die heel heet is. Verder maak ik gebruik van de Babyliss Pro en ik heb dus de dikte 25 mm. Ja, voor ieders haartype en ook lengte is het weer anders. Dus ga zelf ook een beetje aan de slag van welke dikte past bij jou en wat vind jij ook mooi. Hoe kleiner je gaat, hoe fijner de krul uiteraard. En hoe grover je gaat, hoe grover de krul, maar ook dus wat zwaarder wordt en sneller eruit gaat. Ik heb meerdere krultangen, maar ik merk wel dat deze voor mij het beste werkt. En ik daardoor het meeste volume krijg, maar ook het langst blijf zitten op een dag. Veel plezier met deze video en ik hoop ook dat je er wat aan hebt. Laat even in de comments iets achter als je nog een vraag hebt, dan help ik je daar uiteraard mee verder. Oké, laten we beginnen.
Leuk dat je hebt gekeken naar deze video. Ik hoop nu ook dat jij met deze tips en tricks aan de slag kunt voor een vollere bos. Lekker veel volume, een beetje krul. Lekker kneden je haar en niet meer dat slappe en steile haar, maar gewoon een lekkere, volle, dikke bos. Ik raad je wel aan om hier tijd voor te nemen, want ik heb wel gemerkt over door de jaren heen, oefening baart kunst. En hoe meer je dit oefent en hoe vaker je dit doet, hoe beter je het ook in de vingers krijgt en hoe mooiere resultaten je ook kunt behalen. Hoe minder tijd ik heb, hoe minder ik blij ben met het resultaat. Maar goed, met dit resultaat vandaag ben ik echt heel erg blij. En wat ik dus leuk vind is dat dit blijft gewoon heel de dag zo zitten. Zelfs als ik morgen opsta, heb ik eigenlijk nog wel een beetje profijt hiervan. Zeker als ik er dan ook nog een beetje haarlak in doe. Want ik merk dat de finishing is ook echt wel heel erg belangrijk. En dan kun je eigenlijk 2 dagen hier redelijk mee doen. Oké, nou, heel veel succes. En mocht je nog vragen hebben of een opmerking hebben, laat het in de comments achter. En dan reageer ik daar natuurlijk op. Thanks voor het kijken en tot de volgende video. Doeg!